Ambachtelijk gevlochten enenbroedkorven. Wie kent ze niet uit het buitengebied? Maar hoe worden ze eigenlijk gemaakt? Op uitnodiging van de jagersvereniging was NL Jaagd aanwezig bij de workshop Enenbroedkorven vlechten op landgoed Hinderstein in Langbroek. Janneke Eigeman van de jagersvereniging, Piet van Dijk, rentmeester van het landgoed en ecoloog Wim Knol namen ons mee in hun inleiding over de biotoop, het voortbestaan van en de jacht op de wilde eend. Ondanks dat in vergelijking met enkele jaren geleden de wilde eend in aantal lijkt af te nemen, blijkt het op langere termijn, in vergelijking tot aan de jaren 70, niet het geval te zijn. De jonge eenden zijn erg kwetsbaar, niet in de laatste plaats omdat de wilde eend vroeg in het jaar al pullen heeft en een natuurlijke dekking dan nog beperkt aanwezig is. Vooral kraaien, roofvogels en ratten zorgen voor een behoorlijke predatiedruk op de wilde eend. De eendenbroedkorven, waarvan er in Nederland inmiddels al zo'n 2500 zijn geplaatst, worden van oudsher in de winter gemaakt omdat dan het materiaal, de wilgetenen, voorhanden is. Deze broedplaats voor eenden biedt een relatief veilige plek voor het broedsel van de eend door de plaatsing en bouw boven het wateroppervlak. Al snel hadden we de slag te pakken onder de deskundige leiding van Harry Enzerink, al 33 jaar gepokt en gemazeld in het maken van ambachtelijke eendenbroedkorven. In de tussentijd was ook zoon Reinier Enzerink begonnen met de moderne variant, de hooigaasrol, met de Amerikaanse bijnaam de Mellard Factory, oftewel de eendenfabriek. Zo genoemd omdat de broedkans ruim 80% blijkt te zijn. Reinier. Yes. Normaal ben jij een heel ander veld bezig, namelijk het politieke veld namens de jagersvereniging. Klopt, ja. Maar we zijn hier bij eendenkorven vlechten. Jouw vader is binnen bezig om zijn handen te kneuzen op alle takjes, maar jij hebt een alternatief. Ik heb een alternatief. Wat volgens mij net zo goed werkt in het veld. Ja, het komt uit Amerika en dat is met hooi en gaas, hooigaasrollen. We zijn nog op zoek naar een goede naam. Ja, ja. Maar we maken van hooi en gaas maken we ook eendenbroedkorven. Okay. Het voordeel is, het is hartstikke duurzaam. Tenminste, dat gaas, daar gebeurt niks mee en ieder jaar dan stop je het hooi weer opnieuw op. En dan kan je weer een jaar mee vooruit. En de eenden zitten er graag in. Mooi. Het is gewoon gegalvaniseerd gaas, wat je gewoon bij de bouwmarkt koopt. En je begint eigenlijk met een stuk van 2 meter afmeten. Mm-hmm. Dus het is ook slim als je gaas gaat halen om een rol van 10 meter te halen. Dan gaan er 5 korven uit, 5 rollen. Dus we gaan eerst 2 meter afmeten. Oké. Okay. Voordeel van dit fijne gaas is dat je het gewoon met een snoeischaar kan knippen. Je moet eigenlijk 2 maten onthouden, dat is 2 meter lengte voor het hele ding en 85 centimeter voor de binnenkant die we zo gaan afmeten. Oké, dat is 2 meter. Yes. En een trui, ja, die zit erin vast. Oké. Want nou maken we de broedtunnel waar de eend in gaat zitten. Oké. Okay. Los. Dat noem je de broedtunnel. Yes. Oké. Okay. Is even de kunst om dit aan elkaar te verbinden. Met een rondje. Mooi. Om een rol te maken gaan we even helemaal van rechts naar links. Yes. Dat is hem. Ja. Zo. Oké. Okay. Dat is dat. Even het hooi een beetje losmaken en dan is het belangrijk om de rand hier goed te vullen, maar niet te veel kracht op te zetten, want dan haal je de bolling eruit. En het is gewoon een paal hooi dat je zo bij de handel haalt? Ja. Okay. Ja, ook bij de boer. Ja. Zo. Er gaat ongeveer een halve baal in. Ik denk zie ik dat zo? Van een hobbybaal?
net geen 5 uit een baal halen. Oké, uit één baal. Uit één hobbybaal, hè? Ja. Zorg dat hij mooi rond blijft. Het heeft nu nog niet zoveel stevigheid. Lekker warm beschut plekje maken. En nu weer met die ringetjes vastzetten? Nu weer met die ringetjes vastzetten. Is hier belangrijk om even op te letten dat je... Dat je hem mooi uitlijnt, dat je hem niet scheef vastmaakt. Maar dit is wel fijn als het mooi op spanning staat. Blijft hij mooi bol staan? Ja. Mooi rond. Oké. En wat is je ervaring in het veld, hoe lang deze nu meegaat? Ja, hij gaat oneindig mee, maar je moet, omdat dit roest niet, hier gebeurt niks meer. Nee, maar het maar je, hooi. Je moet het ieder jaar even opstoppen. Oké, dus dan maak je hem weer open? Ik zal wel laten zien, ik heb er daar een die heeft het seizoen gestaan. Oké, en die beugeltjes, kan je die ook weer openbuigen of knip je ze gewoon los? Ja, knip je ze gewoon los. Oké. Ik heb één kans om hem goed vast te maken. Ja. Ik moet zeggen, dit gaat wel een heel stuk sneller dan hier binnen met het eendenkorven vlechten. Het is minder ambachtelijk, maar productief ging je veel beter. Als jullie even kijken, ik ga een rand maken. En waar ik dan mee begin, is een rand daaronder maken van 3. Dat noemen we een kim. En dan zet je alle staken zet je ook vast op de plek. Door die kim, die vlecht ik met 3. 2 gaan er voorlangs en 1 gaat achterlangs. En die zet alles vast op de plek. En als ik die helemaal rond heb gedaan, dan klop ik hem even aan, dat het goed strak zit. En dan ga ik de rand neerleggen. Ik doe het zien dat ik alle vingers gebruik, zo'n beetje. En mijn knieën. Om de boel in bedwang te houden. Nou ben ik helemaal rond geweest. En dan klop ik hem even goed aan. En zo helpt Harry ons met het vlechten van het bordes en de finishing touch van de eendenkorf. Hier al begonnen met een plaatje dat er even onder komt. Hier hebben we de gaasrol die we net gemaakt hebben. En hier heb ik het latje wat ik even geprepareerd heb. Die maak ik over de verbinding. Steek ik het ijzerdraadje erin. Even zien, ja. Steek het tijdrapje erin. En dan lep ik het tijdrapje er weer uit. Zo, en aan de andere kant zal de eend er weinig uitmaken. Maar zelf wil je het allemaal graag recht doen. Dus, flop. Dit is dan het onderhoud. Je ziet dat er een eend in gezeten heeft aan de veertjes en de dons. Ja. Dat is altijd leuk als je in de zomer gaat opruimen. Dat je ook vooral de eierschalen en de dons in vindt. Maar jij hebt er ook veel succes mee in jouw veld? Ja. Oké. Het is even inkomen, even ontdekken welke plekken werken. Ja. Welke opstelling. Ja. En dan merk je dat... Driekwart wordt aangenomen. Ja, en binnen het jaar, zijn we vanaf plaatsen al? Nee, het eerste jaar valt meestal een beetje tegen. Oké. Okay. Ligt een beetje aan de omgeving. Als er veel knotwilgen en dat soort spul zijn, waar ene van nature al in holtes kruipen, dan gaat het wat sneller. Of als er eendenkooien in de buurt zijn, waar eenden al korven al kennen. Maar anders is het gewoon een kwestie van tijd. Ja. En goede... Een goede opstelling. Ja. Mooi. Dus dat is hem. Dit is de gerestaureerde rol. Ja. Mooi.
En dit gaat het jachtveld in? Ja. En je zet hem op, vier staken? Ja, vier staken. Leg je hem in. Ja. Verbind je die, de lat die eronder zit, die verbind je met de staken. En dan trek je hem als het ware vast. En als dat nou nog een beetje wankel is, dan steek ik er meestal een vijfde staak steek ik tussen de twee vorken. Ja. Steek ik er één tussendoor en die verbind ik met beide stakenparen. Oké. Okay. Gaan we dat hier ook nog zien? Hier in het veld? Ik denk dat we dat zo nog even gaan doen. Ja? Oké. Okay. Mooi. We gaan hier vier korven neerzetten, twee gaasholen en twee wilgetenen korven. Dat betekent dat we vier keer vijf staken nodig hebben. Ja. Behalve als er een mooie vork aan de staak zit, dan kan je daar mooi in die mik kan je mooi de korf leggen. Dus daar moeten we eerst even voor gaan zorgen, dat we materiaal hebben om de korf op te zetten. En de staken halen we hier ergens uit de natuur? De staken halen we daar van gerooide wilgen. Mooi. En het mag wel 3 meter lang zijn, want het zal behoorlijk modderige bodem zijn. Ja, moet ik diep de grond in. Ja, het kan beter te lang zijn dan te kort. Oké. Even kijken met de ogen van een kraai die hier in de bomen kan gaan zitten. Van waar, hoe kan ik hem zo neerzetten dat hij gunstig op de wind staat, maar dat ook de kraaien er niet in kijken. Niet inkijken? Ja. Dat ze de beweging niet zien? Nou ja, die eend die blijft wel stilzitten. Maar als hij nou een keer verjaagd wordt, doordat iemand hier met een loslopende hond loopt en de eend die vlucht valt net. Dat die kraaien niet vanuit die bomen... De pullen zien? Of die glimmende eitjes. Ja, oké. Okay. Ja. Dat die kruist op de hoogte waar de opening moet komen. Zeg dat de opening 30, 40 centimeter boven het water komt. Menno Gunst, stagiair ecologie, en ecoloog Sheng Lumei plaatsen met gevaar voor eigen leven in het ijskoude water de eerste twee eendenbroedkorven. Het is even passen en meten, maar met behulp van enkele tie wraps staat het geheel stevig boven het water. Reinier plaatst zorgvuldig de moderne variant, de hooigaasrol. We zullen later in het voorjaar gaan kijken of de broedplaatsen aangenomen zijn. En al jaagt, houdt u op de hoogte. Als alle eendenkorven geplaatst zijn, is het nu zaak de natuur zijn gang te laten gaan. In ieder geval weer een mooie bijdrage aan het behoud van de eendenpopulatie op landgoed Hinderstein.